Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. We gaan vandaag een energiereading voor je doen en we gaan eens even kijken wat de energie is. We beginnen dit keer met het gewone tarredek. Om te zien wat de energie is om ons heen uit. En onder op het dek hebben we de kracht. Hele mooie energie. En we hebben de ster. We hebben de 8 van bekers. Je hebt de 8 van munten. Je hebt de hangman. We hebben de ace van bekers. En we hebben in balans. Prachtige energie. De eerste kaart die we hebben is een ster. En een ster is dat je geheeld bent. Je staat in de kracht van het universe. Hele mooie energie. Je straalt je positieve energie de wereld in. En daarnaast hebben we de 8 van bekers, maar in omgekeerde uitvoering. Dat wil zeggen, je blijft ergens. Je blijft ergens op een punt waar je nu bent op dit moment. En je hebt alle helderheid. En je hebt daarnaast de 8 van munten aan het werk zijn. Maar deze hebben ook een omgekeerde uitvoering. Dus je bent even gewoon lekker relaxed. Je bent even gewoon even lekker niks aan het doen. Je bent even aan het genieten. Want daarnaast hebben we de hangman. En de hangman is zelfreflectie. Naar jezelf kijken. De tijd nemen voor jezelf. Hè? Dus door even de tijd te nemen voor jezelf, kom je in de kracht te staan. Want daarnaast hebben we de ace van bekers. Je stroomt over in de liefde. Hele krachtige energie. Dus je neemt lekker de tijd voor jezelf en je geniet. Want je bent in balans met jezelf, want we hebben hier in balans. En je ziet hier een engel staan, 1 voet op de aarde, 1 voet in het water. Je bent in balans met alles om je heen. Een kleine kaart voor de sterren. En dat doen we even met het Franse tarotdek. Voor de ster. En je hebt die ace of fire. Hele vurige energie. Er hangt een hele vurige energie om je heen. Je ziet hier ook een vrouw, ze is ze is in vuur en vlam staat ze. Hele mooie energie. Die ace of fire. En je hebt hier de 4 van zwaarden. Je neemt de rust voor jezelf, heel belangrijk. Je ziet hier een vrouw en ze zit op een filmrol. Dus je beseft heel goed dat jouw leven één grote film is. En je neemt ook hierbij weer heel rustig de tijd voor jezelf. Heel belangrijk, de tijd nemen. De rust nemen voor jezelf. Jezelf opnieuw opladen, want je staat in vuur en vlam. En je hebt hier blijven op die plek waar je nu bent. En je hebt hier de 3 van bekers. Het is tijd om feest te vieren. Dus het is gewoon tijd om feest te vieren. Je moet gewoon op dezelfde plek blijven waar je nu bent. En het is tijd om feest te vieren. En je ziet hier een vrouw en die duikt het zwembad in. En lekker die tijd nemen voor jezelf. Lekker genieten. En je hebt hier de 10 van munten. Je staat in de overvloed. Je ziet hier een vrouw en ze staat op het terras. En ze is een drankje aan het doen. Je neemt die tijd voor jezelf. Je bent aan het genieten. En je blijft op die plek waar je bent. En je hebt hier even rustig aan doen. Dus niet keihard werken, maar even rustig aan doen. Genieten. Want je hebt hier ook die 10 van munten. Even lekker op het terras zitten. Even een drankje doen. Even genieten. De tijd nemen. Inzien dat je leven een film is. En je hebt hier de 2 van bekers. En de 6 van staven. Hele vurige energie. De 2 van bekers, dat is gelijkwaardige liefde. En misschien komt er wel een soulmate in je leven vandaag. Of morgen. Een hele mooie energie. En je ziet die 2 mensen in het water met elkaar. In de pure liefde. En op de achtergrond zie je een hele grote toren.
Dat is jullie kasteel. In die volle liefde met elkaar. Hele mooie energie. En je hebt de 6 van staven. Hele vurige energie, hele warme energie, maar ook een hele succesvolle energie. Gewoonlijk is het afgebeeld als een ridder die een veldslag gewonnen heeft in zijn leven. Je hebt een hele grote overwinning behaald in je leven. En je hebt weer afgebeeld als die vrouw die op het terras zit en een drankje aan het doen is. Want je neemt de tijd voor jezelf. Je geniet van alles wat er om je heen gebeurt. Want je bent de koning van de zwaarden. Hier afgebeeld is een Indiaan. Hele mooie energie. Dus de koning van de zwaarden is dat je in alle helderheid bent. Je bent dus heel helder op dit moment hoe je in de situatie staat. En je neemt de tijd voor jezelf. En je hebt hier de schildknaap van de bekers. En de schildknaap van de bekers is ook zo'n hele mooie energie. Dat wil zeggen, je moet heel goed, en het begint spontaan te boeren, je moet heel goed in gesprek gaan met jezelf. Dit is die persoon die in gesprek gaat met zichzelf, met het kleine zachte stemmetje in jou. Dan komt alles aan het licht. Je neemt de tijd voor jezelf in alle helderheid. Dus je krijgt allemaal helderheid omdat je in gesprek gaat met je innerlijk zelf. En je hebt hier het overstromen in de liefde. Dus je straalt die liefde alle kanten op. Laat ik altijd het overstromen universum. En je hebt de toren en de ridder van de staven. Hele mooie energie. De toren. En de toren is dat er plotseling iets gebeurt. Plotseling moet je actie ondernemen. Want je hebt hier de ridder van de staven. Je ziet hier een vrouw, ze zit op een paard en ze gaat vol in galop recht op het doel af. Iets komt in één keer in je leven en dan ga je recht op af. Want dat wil je heel graag, want je stroomt over in de liefde en je bent in balans met jezelf. Hele mooie energie die om je heen hangt. En je hebt hier de schildknaap van de staven en nog een keer de ster. Dus we beginnen weer met de ster en we eindigen ook weer met de ster. Je staat dus in die pure kracht. Heel mooi afgebeeld in het dek. Je ziet hier een vrouw en ze straalt. Ze straalt in die pure liefde. En je hebt hier de page of fire. Zo'n mooie energie. Je ziet hier iemand en die wil iets heel graag. En je ziet hem, hij loopt hier door de gang. Dat wil zeggen, je hart is ergens helemaal vol van. En zijn shirt is rood, die hele gang is rood, alles is rood. Je staat vol in dat verlangen. Het is iets wat je heel graag wil. En je bent heel mooi in balans met jezelf. Dus je wil iets heel erg graag. En dan je gaat ook vol in galop op je doel af. Want er gebeurt in één keer iets. En dat wil je heel graag. Je wilt dat heel graag in je leven. Kleine kaart voor de ster. In balans zijn met jezelf. En iets heel graag willen hier. Hè? En je hebt hier de Hierophant. En de Hierophant is de 3-eenheid-kaart. In dit dek ook weer zo mooi afgebeeld. Hier zie je een vrouw en ze beseft zo goed dat haar leven een film is. Dat je in die pure kracht staat. Dat jij zelf de hoofdrol hebt in die film. Jij kan doen en laten wat je wil. Als jij iets wil vanuit je hart, dan kan je dat bereiken. Dan manifesteer je dat de wereld in. In jouw wereld. Want er gebeurt iets in je leven, er wordt plotseling. En dan ga je daar vol in galop recht op af. Vol vuur, vol passie, vol liefde ga je recht op je doel af. In de 3-eenheid. Want je hebt hier de 10 van zwaarden. En het is zo mooi, het is alleen maar in dit dek. Dit is zo mooi. De 10 van zwaarden is gewoon dat je ergens helemaal klaar mee bent. Maar in dit dek, dit is een heel speciaal dek, zie je hier een vrouw en ze zit op een schommel. En je ziet hieronder zie je een man staan en die heeft een schoentje in de hand. En dat schoentje past alleen bij die ene persoon. Dus iets wat je heel graag wil, wat je perfect bij jou past, daar ga je vol in galop naartoe. Iets wat je heel graag wil. Want het vervult je hart. Want je hebt hier de hangman.
Je hebt er heel goed over nagedacht, je hebt alles bekeken, je was helemaal helder. En uit volle liefde heb je met jezelf gepraat, je weet precies wat je wilt. En je hebt de maan. Je hebt helderheid gekregen van de universe. Je hebt helderheid gekregen van je innerlijk zelf. Even een slokje koffie. En je ziet die vrouw hier staan, midden in de nacht. En ze heeft de helderheid gekregen. De helderheid gekregen van de universe. Je innerlijk zelf heeft je iets laten inzien. Een hele mooie energie. Want het is tijd om rust te nemen voor jezelf. En dus een terrasje te pakken. Te genieten. Om vol in de liefde te staan. En je hebt hier de queen, de koningin van de bekkers. En dat is zo'n mooie energie. Je ziet hier een vrouw en die loopt door de regen heen, door het water heen. Dat wil zeggen, je beseft heel goed waar je vandaan komt, maar alles is nu in rust gekomen. In rust gekomen met jezelf. Je neemt de tijd voor jezelf. Je laat alles gaan. Je neemt de tijd voor jezelf. Het is zo belangrijk dat je die tijd neemt voor jezelf. Om die laatste restjes ook op te ruimen. Want je hebt tijd genomen voor jezelf. Het is tijd om lol te maken, plezier te maken. Om een terrasje te pakken in je leven. Want je hebt hier de 3 van zwaarden. Je hebt dat oude heb je overwonnen. Je ziet hier een vrouw staan en ze heeft geschudde kleren aan. Dat wil zeggen, je hebt van alles meegemaakt in je leven. Maar dat heb je nou opgelost. Dit heb je opgelost. Want je neemt de tijd voor jezelf. Je geeft jezelf alles. Want je hebt hier, jij bent de kapitein. En dit vind ik zo'n mooie kaart. Je ziet hier een vrouw en ze is hier afgebeeld als de kapitein. Dat wil zeggen, je moet heel goed beseffen dat jij de kapitein bent. Dat jij de boot bestuurt. En jij bent de boot. En alles wat je onderneemt, dat doe je voor jezelf. Uit pure liefde voor jezelf. Dus je gaat een nieuw levenswerk beginnen. Want je beseft dat je leven een film is. En je staat in die pure kracht van het universe. Je bent een ster. Je problemen van het verleden zijn geheeld. Je staat in vuur en vlam. Je neemt elke keer de tijd voor jezelf. En je hebt hier de dood. Dat is zo'n mooie kaart. De dood is een van de allermooiste kaarten van allemaal. De dood is dat er iets ophoudt in je leven. Dus iets houdt volledig op. En doordat het ophoudt, komt er iets nieuws in je leven. Als een deur voor je dicht gaat, gaat er een nieuwe deur voor je open. Nog een kaart in de weg voor de dood. Voor dat nieuwe begin in je leven. En je hebt hier de ridder van de munt. En ook zo mooi afgebeeld in het dek. Even weer een slokje koffie. Je ziet hier een persoon die zit op een paard. En die gaat heel rustig een nieuwe poort door. Een nieuwe poort in je leven. Een hele mooie nieuwe poort ga je door. Omdat je iets afsluit. Je laat dat verleden los. Je bent klaar met dat verleden. Die nieuwe toekomst ligt voor je. Want je beseft wie je bent. Dat is zo belangrijk. Je beseft wie je bent. Je beseft dat jij de kapitein bent. Dat jij die rol vervult voor jezelf. Nog een kaartje universum. Maar dat doen we even met de nalatenschap van de goden. Voor die nieuwe toekomst. Voor die nieuwe poort waar je daarheen gaat. Je hebt de 2 van munten, het balans houden. En dat is heel moeilijk om balans te houden in deze situatie, maar je hebt het voor elkaar. Je ziet hier een persoon en die fietst over de zee heen. Dus je weet balans te houden in alle situaties. En je hebt de 3 van zwaarden. En je hebt dat verleden overwonnen. Je ziet hier een vrouw staan en er gaat een traan over haar gezicht heen. Door dat hart heen. Dus je hebt iets meegemaakt in je leven. En het was heel moeilijk om daarheen te komen. Maar je weet nu balans te houden in de situatie.
Want je hebt hier de 5 van staaf. Je bent het aangegaan. In vuur en vlam. In vuur en vlam ben je het aangegaan. Hele mooie energie. En je hebt hier de ridder van de staaf. Vol passie, vol vuur. Ga je ervoor. Dit is zo'n mooie energie. Vol passie, vol vuur ga je ervoor. Recht op je doel af. Vol in geloof. En je hebt hier de schildknaap van de munt. Een nieuw begin in je leven. Je ziet deze vrouw hier staan. Ze staat in die volle liefde. Die hele kaart is groen. En ze heeft die pentakel onder de arm. Helemaal aan het begin staan in een nieuwe situatie. En je hebt hier de 7 van munten. En de 4 van munten. Dus samen 11. Op je levenspad zijn. Dat wil zeggen, je houdt die energie vast. Die pure kracht. Die overwinning die je hebt behaald in je leven. Want je staat in de kracht van de ster. Alles is veranderd in je leven. Je weet nu in hele moeilijke situaties balans te houden. Je fietst over de zee heen. Je hebt met alles voorkennis. Want je bent het aangegaan. In die volle liefde voor jezelf. Je beseft dat jij de kapitein bent. Dat jij die boot een nieuwe kant op vaart. Dat jij je leven nieuw maakt. En je houdt die energie vast. Je haalt die oost binnen in je leven. Want alles is aan het veranderen voor jou. Nog een kaartje in de rest. En dat doen we even met een zigeunerdek. Voor die nieuwe toekomst. En je hebt geluk. Er komt geluk in je leven. Wauw, een prachtige energie. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.